Oké, dit is Rijntje. Hey Rijntje. En Rijntje heeft een but. En die geven we straks al Helly. Dit kan echt niet meer. Joeken. En de benen probeer ik even een beetje bij te punten. En Renske heeft de maan helemaal kampt. En die dat naar je vlechten in. En dan wordt Rijntje weer als nij. Hey Yveske. Wauw. Dat is 1. En Renske is al een heel eind. Ik film met een eren naar achter, dus ik sneu. Maar de beentjes zijn geschoren. Daar. Oh, haar holle heb ik net in. Dat ik dat de andere keer. Nee, dat mag wel. Ja? Kijk eens, zit meer. Nee, maar dat is 4 minuten. Oké, Renske. Ik vind dat mag. Oké. Sorry. Als Renske er net Ik weer. vind dat ik zonder wou. Maar ik ga nou de holle skeren. Yay! Dag. Hi. Is er nou klaar? Ja, nou is het goed. Jerry Volle. Gelukkig. Oh, kriebelt het? Ik heb haar heren skeerd. Hallo. Ja, ja, ja. En haar but. Die net, wat dat mooi net. De tastharen. Daar. En Renske heeft even de mak behandeld. Want ze had een paar makplakjes. En daar ik. Nee? Nou, mooi met een buten. En van Yveske heb ik geen les. Die stiet je gewoon braaf. Hey Yveske. Is het toast? Zo? Je met het draven. Oh. Oh, braaf.
Ga nog even draven. Nou, doe maar. Oh, ja. Nee. Dat is korallen. Yveske. Reisie. Kom. Kom maar. Hé, hey, jongen. Yveske. Kom. Hallo? Kom maar. Goed zo. Kom maar. Rijntje. Sally. Uniek. Kom op. Kom maar, Rijntje. Goed zo, braaf. Rijntje en Reisie. En Yveske. Is dat wel goed? Ja, maar eerst even niks. En nu heb ik dit spul dat met de krab smaken. Goed zo, braaf. Goed zo. Braaf, hè. Zo. Ja, dat is. Reisie en Uniek.
uniek shirt naar de koeien. De kei ben ontdraven. En dat vonden ze wel leuk. Ik krijg uniek ridden. En na het ridden dacht ik aan mok altijd even. En ik weet gewoon hier een mokplakje aan behandelen. En toen dacht ik van, die bult gaat gewoon vet. Dus haar peesblessure wordt nog beter. Ik heb al een paar weekend dat ik haar net meer liet lezen, omdat het toen min of meer goedkeurd weer bij Wolvergeer. Maar het wordt nou dus nog steeds beter. Ongelooflijk. Wist ik net dat het nog kon. Dus hier zie je een hele dikke bult en nu is hij net zo dik meer. Geweldig. Korallen. Sally. Rijntje. En uniek. En hier is Yveske. Gezellig, hè? Nee, 84. Rijssie. Zo jammer dat die wobbler heeft. Maar het gaat elke keer wel ietsje beter. Maar ik doe er echt net te sissen dat het weer helemaal goed wordt. Jammer, waar ben je?